This generation will have to develop new innovations to fight the unsustainable ways of the past. It is up to this generation to develop crucial, sustainable solutions. Wat wij dit jaar gaan maken is nergens ter wereld eerder gedaan. Wij gaan bewijzen dat het kan. Onze generatie bouwt de fundering voor alle generaties die zullen volgen. Met deze boot gaan we voor het wereldkampioenschap en het verbreken van een wereldrecord. We bouwen dit jaar een zeewaardige trimaran die het mogelijk maakt de grote golven te trotseren. Dit jaar heeft de boot het grootste zondek ooit, waarmee we genoeg duurzame energie opwekken om de zee over te steken. Om de hoogste snelheden te bereiken moeten we zo efficiënt mogelijk varen. En dat doen we door boven het water te vliegen met onze draagvleugels. Met de innovaties van dit team gaan we de transitie naar een duurzame wereld versnellen. Please welcome on stage the TU Delft Solar Boat Team.